Welcome dames en heren, this is the Lezing for the Vissen Kreeft Schorpioen Juni. Alright, het is geen week om iets te doen. Het touwe moment komt op in deze week. Het touwe moment komt op voor heel veel mensen. Het conflict is nou over. Mensen recognize wat het gespeeld. Dus, sommige van jullie who have some sort of a conflict, the touwe moment is here. And today's conflicts. Then we see some sort of a pleasure seeking van een boodschatte vrouw. En het touwe moment komt op om deze boodschatte vrouw. Mensen nou recognize, en ik zie dat sommige van jullie jong Vissen Kreeft Schorpioen mensen wachten op some sort of informatie. Nou, het is een week waar geen beslis, niks om te doen. Is een week waar heel veel geld, mensen is op zoek naar heel veel geld, wat sommige van jullie jong kreeft mensen hebben genomen. En is jong mensen, het is kreeft, het is schorpioenetje en het is ook vismensen. Volzita. Some sort of onderzoek is hier geplaatst en ik zie dat de rector en de rechtszaak is hier en mensen is nou van op de hoogte en recognize the fault speling that was creëerd en how heel veel geld dat iemand heeft heel veel geld genomen om de valse benodigheid, oké? En ik zie dat some sort of a brik komt in en de mensen nou achterkomen dat heel veel geld was opgenomen. Dus maandag is een situatie wat sommige van jullie hebben met een waterman, weeskal of tweeling. Mensen is nou van op de hoogte. Ik zie dat mensen gaan nou echt kijken deze persoon informatie en dat soort of thing. En recognize dat deze persoon heeft heel veel geld genomen om de volste benodigheid. Dinsdag die komt achter dat een waterman, weeskal of tweeling persoon is vals. Ik zie de energie van de rector en ik zie dat sommige van jullie jong Vissen Kreeft Schorpioen samen met deze waterman, weeskal of tweelingman have created some sort of a falseheid and deceptiveness. So, woensdag het touwe moment komt op voor een vriend of een kennis. Mensen nou recognize wat deze vriend of kennis heeft gedaan. Mensen recognize dat de boodschatte vrouw probeert some sort of pleasure seeking om even informatie te krijgen. En mensen is nou van op de hoogte. De rechter nou recognize de waarheid en zie wat precies is gespeeld en hoe een boodschappenvrouw probeert some sort of informatie bij te komen en de rechter gaat deze persoon aanpakken. Then in the weekend is problems met getrouwde mensen. Getrouwde mensen, heel veel problemen. Heel veel van jullie jonge vrouwen dat hebben kinderen en ze is getrouwd. Is onder some soort of onderzoek over heel veel geld dat je heeft. En hoe kom je aan deze geld. Dus ik zie een groot onderzoek tegen een jonge vrouw. En het is dat u en je partner is nou onder some sort of onderzoek, omdat mensen is nou van op de hoogte, some sort of oneerlijke situatie dat is gebeurd. Een weeskalvrouw heeft some sort of problemen, omdat mensen recognize dat de weeskalvrouw heeft heel veel geld om de volste benodigheid genomen. Jullie jonge vrouw dat is getrouwd. Ik zie soms soort van emotional problemen met je man. De waarheid is nou even boven water. Ik kreeg vrouw als je kind is een weeskal. Ik zie soms soort van probleem voor deze kind. Omdat mensen recognize wat deze kind heeft gedaan. En hoe deze kind heeft creëerd. Some sort of a issue. The weekend is problemen. Problemen met je kind. Problemen met je man. Problemen met heel veel geld. Problemen met een Leo. Mensen nou recognize dat een Leo heeft geld om de volste benodigheid samen met jullie. Kreeft mensen geld om de volste benodigheid genomen. En nou de waarheid is boven water. Maandag, dinsdag, some sort of a news komt en de rector recognize some sort of an oneerlijk spelletje.
En de boodschapperson is hier gepakt voor wat ze hebben gedaan. En jullie kreeftmensen samen met de boodschapperson hebben heel veel geld genomen om de volste benodigdheid. En mensen is nou van op de hoogte. Dus heel veel van jullie dat is getrouwd met een wetenschapvrouw. Ik zie moeilijkheid van deze wetenschapvrouw. Omdat soms soort van connectie met de kreeftvrouw. Jullie kreeftvrouw en een wetenschapvrouw. Ik zie dat mensen recognize dat u en een wetenschapvrouw hebben geld aan de volste benodigdheid opgenomen. Data en informatie is hier en ik zie verdriet. Verdriet voor jullie jonge kreeftvrouw. Heel veel verdriet voor jullie kreeftvrouw. Direct te zitten om some sort of geld, een onderzoek bij some sort of geld. En achter te komen, hoe komen jullie mensen met zoveel geld? However it is, ik ken de belastingdienst, zitten jullie vrouw om een onderzoek te doen bij jullie vrouw. En ze komen achter dat jullie vrouw samen met een wetenschapvrouw was niet eerlijk en oprecht. En een wetenschapvrouw is nou in heel veel problemen over heel veel geld. En mensen gaan even recognize dat jullie kreeftvrouw samen met een wetenschapvrouw, there is some sort of a problem. At all moment komt op voor een older kreeftvrouw. En ik zie dat jullie jonge kreeftvrouw hebben genomen geld van een oude kreeftvrouw. En hebben deze oude kreeftvrouw opgelicht heel veel geld. Een onderzoek is nou plaatsgevonden waar zoiets als direct zit een onderzoek. Nou, ze komen achter dat de wetenschapvrouw heeft heel veel geld genomen om de volste benodigdheid. En hier zitten de jonge dames en jonge wetenschapvrouwen. Jonge dames en jonge wetenschapvrouwen. Whatever de situatie is, de rechter komt achter dat there was some sort of a oplichterij waar heel veel geld was opgelicht. Ik zie verdriet voor een wetenschapperson. Some sort of a news komt en ik zie dat een waterman wetenschap of tweeling krijgt geld terug. Omdat deze persoon was opgelicht heel veel geld door sommige van jullie kreeftvrouw. Oké? En de waarheid is hout. En weeskal en het oude kreeftperson is onder some sort of onderzoek. En de energie met de vrienden, het touwmoment komt op voor jullie vrienden. De rechter heeft achtergekomen wat een waterman weeskal of tweeling heeft gedaan. En hier is de energie van een oude kreeftvrouw. Een onderzoek is nou geplaatst en die nou recognize hoe een oude kreeftvrouw is bij een kind gekomen. Het is zoiets als een kleine kind of een kind van zijn broer of zo. Dat is hoe ze is een moeder geworden voor een kind. Some sort of a rechtszaak komt op, waar deze rechtszaak mensen hebben recognized dat jullie jonge kreeftdame hebben gefalsified en genomen geld om de volste benodigdheid. En de rechter gaat even de geld even terug van jou en geeft het aan de juiste persoon. Om de rechter nou op te komen dat jullie jonge kreeftvrouw dat hebben een kind net, was niet eerlijk en oprecht. En de rechter komt daarachter. Het hele moment is hier voor een Leo. En a Sagittarius. Deze Sagittarius zit some sort of a pleasure seeking. Sommige van jullie jonge mensen wachten op some sort of informatie te komen. Willen weten over some sort of informatie en wachten op some sort of informatie binnen te komen. Dus het is een echte problemen met geld in deze weken. En het is zoiets als sommige van jullie hebben heel veel geld. En nou het zit een onderzoek uit te zoeken. Hoe komt jullie op met zoveel geld? Je wordt succesvol over een weeskal. Wie is deze weeskal? Wat deze weeskal heeft gedaan? Je wordt zeer succesvol. Mensen is nou van op de hoogte en hebben data en informatie over deze weeskal en recognize de oneerlijke situatie van een weeskal.
En sommige van jullie dat is in een relatie met een weeskal. Ik zie dat deze weeskal wil je plunderen voor alles. En sommige van jullie recognize dus de energie van de rechter is some sort of a legal issue, misschien ben je divorce en some sort of a problem met je huwelijk en je man en scheiding en dat soort of a probleem dat komt op. Mensen nou recognize de leugens en deceptiveness van een kreeftpersoon. En het heeft mee te maken met een jong kreeftdame en een kind. En hoe deze young kreeftperson samen met de weeskalperson hebben heel veel mensen opgelicht en geld aan de volste benodigdheid. Het is geen week aan wat beslissing te doen. De rechter zit nou aan onderzoek te doen bij een Leo en recognize some sort of a data en informatie van een Scorpionetje. Het tower is nou naar beneden gekomen en een Scorpion vrouw, een oude Scorpion vrouw gaat heel, is zoiets als die vraagt een oude Scorpion vrouw voor some sort of a contract of zo en deze vrouw kan het niet opgeven. Een onderzoek wordt geplaatst tegen een jonge kreeftvrouw en haar man. Deze koppel of deze relatie en deze mensen. En mensen is nou van op de hoogte en recognize the dishonorable spelletje of what was gebeurd. En hoe mensen creëren heel veel undesirable situatie. Mensen is nou van op de hoogte wat is gespeeld. Dus het is geen week om wat te gaan doen, dames en heren. Mensen komen achter hoe een koppel heeft gecreëerd. En een grote chaos. Groot chaos. En ik zie dat de mensen nou recognize de chaos dat een koppel heeft gecreëerd. Dus ik wens jullie een zeer fijne week. Al de problemen en issues dat is hier in deze week worden opgelost. Ik zie, het is geen week voor jullie wat om te doen. 88, 77. Deze week heb die energie van 88 en 77. Het is een situatie waar er is heel veel issues met onderen. Dus wees voorzichtig. Namaste, tot volgende week.